Dit jaar viert Carambi in Brazilië 100 jaar emigratie. Aan het begin van de vorige eeuw kwamen eerst de Zuid-Hollanders naar Carambita en na de Tweede Wereldoorlog kwamen de Friezen die kant uit. Ze zochten romte om te borkjen. Joert vertelt de eerste generatie hoe het al hier begon. Mijn vader is in 1914 gekomen, 1911. In 1911 is de kolonie gesticht. 1911. Nou is het precies, nou is het 2011 is het nou, hè? 100 jaar. Ja, dus 100 jaar precies, ja. Carambi is een van de 6 Nederlandse kolonies in Brazilië. Het had zo'n 13.000 inwoners en enkele duizenden hebben Nederlandse roots. Het ligt zuidelijk in Brazilië op de hoogte van Paraguay. Een zeskamp, feesten, tentoonstellingen worden organiseren en rondom is de invloed van de Nederlanders te merken. In het Oude Rijnhuis wen je de migranten die het nog weten van het eerste begin. Ik denk dat de mensen er nog zitten, hoor. Aart-Jan de Geus jet naar de jiddy van zijn nichtje, Lena de Jong de Geus. Ik ben hier geboren, maar ik heb beter Nederlands als Braziliaan, weet je dat? Want ik heb eigenlijk maar Hollandse en Nederlandse school gehad. Dat heb ik al gezegd, hè? Ja. De voorvaders van Aart-Jan de Geus jaren bij de eerste emigranten van Carambi. De familie de Geus kwam van Schravendeel. In die omkrieten wie het net makkelijk om te borkjen. Regelmatig stroepten de polders er in Zuid-Holland onder en dan gingen de vruchten verlen. En de tijden wien doen min. In 1911 kwamen de emigranten naar Carambi, maar begin 1900 gingen er ook al emigranten die kant op en zij kwamen in Irati. Dat ligt aan 100 kilometer van Carambi af. De emigranten kwamen daar in het oerwoud te wonen. Ja, ze hadden in Holland hadden last van armoede en ze hadden gehoord dat hier in Brazilië zaten Hollanders. En daar zijn ze naartoe gegaan en er was een kolonie, die heette Gonçalves Junior. Dat was maar die Hollanders, daar van Holland uit, hebben ze daar in het oerwoud gezet. God, die mensen. Mijn moeder was daarbij. Jan Verschoor, mijn grootvader, die zijn naar Irati geëmigreerd. En die hadden ze veel beloofd daar, dat alles ook mooi zou zijn, alles klaar zou zijn, maar er was niks. Het was alleen maar bos. En moesten ze daar redden daar met een schop en een spaar, met al die bomen omhakken, dat ging ook niet natuurlijk. Dan hebben ze toch wat kunnen planten, maar en dan werd het dan nog, hadden ze rattenplagen of springhanenplagen. Heel veel kinderen zijn er gestorven, ook tamelijk veel vrouwen. Want ja, die hadden een zwaarder, kregen nog een kind ook. En dan moesten ze daar nog voor zorgen. En ze waren zelf te weinig tekort aan voedsel. Dat kan je begrijpen, die gingen allemaal dood, die mensen. Die gingen dood. Ja, mijn moeder die wou er nooit over praten. Zo erg was dat. Later gingen ook deze emigranten naar Carambi-Ita. In het boetengebied van Carambi kwamen de emigranten aan. Met de trein. In het raam van het 100-jarig bestingen wordt de aankomst van de emigranten nog eens naspelen. Hoe koud! Het lijkt of dat we weer in Schravendeel zijn. Zo. Mijn achter
achterkleinkind en haar achterkleinkind. Wij wisten niet dat ze er zo leuk uit zou zien. Hè? Ja. Spreek je Nederlands? Ja, dus. Ja, heel goed. Dit is de originele plek waar de mensen aankwamen. Hier stond dus een klein stationnetje. En dat tot de jaren 50 of zo, ik weet niet precies, hier gestaan heeft. Maar hier is dus de eerste groep immigranten die uit Nederland kwam aangekomen. En weet u dat ook van uw familie? Ja, dat weet ik van mijn familie, ja. Mijn grootouders waren erbij. En opa Aart-Jan, mijn overgrootvader dus, die was al niet zo jong meer. Hij was al in de 60. Aart-Jan de Geus. Aart-Jan de Geus, ja. En Leentje Kranendonk zijn dus met hun kinderen hierheen gekomen. Op het plak doch net volle meer denken aan doe. Wij vinden het heel leuk om dit te herdenken, hè? Maar heel veel van de mensen, de afstammelingen, die weten al niet veel meer van wat er vroeger gebeurd is hier en zo. Maar dit brengt dus een beetje weer leven erin, hè? Deze spoorweg is aangelegd door een Engelse maatschappij, de Brazilian Railway Company. En nou ja, dat ging net zoals in Noord-Amerika en in Canada. Die spoorweg die moest natuurlijk werk hebben en vracht. Dus die kreeg het land van de Braziliaanse regering. En daar hadden ze kolonisatieprojecten op. Ze moesten land ontginnen. Dit was hier geen bos hoor. Wij hadden hier een soort prairie, campo noemden we dat. Dat is gewoon grasland. Tamelijk arme grond, zure arme grond. En hier is het open en koud en het lijkt een beetje op Nederland. Dat merk je wel vandaag niet. Het is het lijkt wel of in Friesland op de dijk staat. Niet? Het waait en het is fris, maar ja, het is voor hun een veel gezonder klimaat hier. En voor Hollands vee ook, om koeien te melken en zo. De emigranten moesten in termijn voor de groen betellen. Uiteindelijk werd het haar een eigendom. In de buurt van het dorpje Castro vinden we nog een origineel stationsje. Als ik de kolonie toen zag, toen ik jong was, dat was een paar dozijn houten huisjes, die kleine huisjes van 4 bij 8 en 4 bij 6 en zo. En dakpannen waren er nog niet toen. Nou, daar ben ik in opgegroeid. Was dat armoedig? Nou, we hebben nooit geen armoede geleden. We hebben altijd goed eten en drinken gehad. Karambi bouwt aan een historisch park om zien te laten hoe het alweer begonnen is. Ja, zo zag het eruit in het begin van de vorige eeuw, hè, 1911 tot 1930, 40. Waren het allemaal houten huisjes. Heel simpel, maar toch wel gezellig van binnen. Een veranda, dat hoorde er ook bij? Ja, dat hoort erbij. Vooral in de zomer werd die veranda veel gebruikt. Dan zaten de mensen dikwijls buiten, hè, even gezellig na te praten over wat er die dag verricht was, wat er de volgende dag moest doen. Een kopje koffie op de veranda, dat was heel normaal. Ja, het waren simpele huisjes, allemaal van hout. Maar ja, van binnen toch wel, we zeggen het in Fries, knoffelijk, hè? Knoffelijk. Knoffelijk, ja. Het was wel dikwijls koud in die huisjes, maar altijd een kacheltje, een keuken en een voorkamer en een paar slaapkamertjes. Kleine kamertjes, dus het bed van de ouders, hè, met een klein bedje daarnaast meestal. We werden het jongste kindje in moeten slapen. Hè. Hoe groot waren de gezinnen? Ja, het waren vrij grote gezinnen. Hè. Die tijd was, dat zeggen wij altijd een beetje schertsend. Was er nog geen televisie, dus de mensen gingen vroeg naar bed. Er kwamen dus een heleboel kinderen.
Ja, bij mij thuis wij waren met z'n 12. 10 jongens en 2 meisjes. En bij mijn ooms en tantes, dat waren allemaal wel gezinnen van boven de 10 praktisch. Ja, sommige 8, 9, 10, 12, 15 kinderen. Dus allemaal grote gezinnen. En dat was ook wel goed. Dus ze hadden echt de mensen nodig om te werken. Hè? En die kinderen die konden goed meedoen. 's Morgens studeren en 's middags en 's avonds dikwijls hard werken. Ik heb nooit hoeven te klagen. Enkel wat ik wel, we hebben te hard gewerkt. We moesten te zwaar werken, want mijn vader was in het werken was hij erg streng. Want dus weet ik nog, ik zei een keer tegen mijn vader, ik zeg, ik ben moe. Toen zei hij, moe? Ik weet niet wat moe zijn is. Ik ben nog nooit moe geweest. Dat mag je niet zeggen. Oh, potverdikkie. Altijd werken? ja, je weet wel. Dat waren die oude Hollanders van 100 jaar geleden. Die waren zo, hè. Ja, werken maar, jongens, want dat is gezond. Nou, maar ik heb me kapot gewerkt. Maar je gaat er niet dood van, dat is waar. Want anders was ik al lang dood geweest. Nee, maar ik heb enkel het enige probleem dat ik mijn lenden kapot gewerkt heb. Door al het zware werk, alles met de hand. En hoofdzakelijk, waar ik mijn lenden mee kapot gewerkt heb, was met maaien. Met de zeis maaien, met de hand zo. Hè? En dat begrijp je wel. En ik neem altijd dan breed wat mee, dat zo. Zat ik de hele dag, elke dag moest ik dat doen. Maaien, voor de koeien ook, voor alle groenboeren zo. Soms voor zaad en dat. Nou, Sammy. Nou, dan heb ik die lend mee uit mijn kapot gewerkt. Hè. Nou, daar heb ik nou nog last van. De kolonie die stichtte zelfs een squallen. We hadden één geluk. Een Hollander bij was, die was onderwijzer uit Holland. Dat was mijn oom Jacob Voorsluis. Die was onderwijzer uit Holland geweest, maar hij was ook boer, melkboer. Die had een bedrijf en die gaf ons onderwijs, een beetje, toen we klein waren. Maar hij had weinig tijd, want hij moest een bedrijf doen. Daarna is er een schoolmeester gekomen, een oude schoolmeester uit Holland, meester Matthijssen. Piet Matthijssen was zijn naam. En die hebben we les gegeven aan ons. En heb ik alles wat ik geleerd heb, van die man geleerd. Ik heb nooit 1 Braziliaans onderwijs gehad. Maar u moest het wel leren, het Braziliaans. Ja, ik heb het Braziliaans heb ik geleerd van het volk. Met praten met de mensen. Maar niet op school. Maar als je de taal op school leert, dan leer je de taal zuiver. Ik ken de Braziliaanse taal behoorlijk, maar niet echt zuiver. Toen ik dus in de eerste jaren naar de middelbare school ging, toen kon ik ook nog een beetje gebrekkig Portugees spreken. Dat werd ik dikwijls een beetje uitgelachen. Hè. Nou, die uitspraak van jou, dat klopt niet helemaal. Hè. Vooral de R, dat was een heel groot probleem. Ze konden dus gelijk merken dat ik dus geen echte Braziliaan was. Hè? Dus, maar dat is met de tijd dat veranderd, dat is goed geworden. Maar tot vandaag toe, de oudere mensen van hier, die hebben nog een heel sterk Nederlands accent. De Nederlandse invloed vind je rondom. Het is samen gelukt om er een goede een samenleving van te maken en een succes te hebben. Hè? Vooral, ik zeg school. Niet alleen dat de kinderen dus op school dus, onderwijs zouden krijgen, maar dat ze ook de ouderen, de volwassen mensen dus ergens informatie gingen zoeken. Hè? En waar moesten die zoeken? In Nederland. Dus ze spraken dus het Portugees niet goed genoeg. En de informatie was hier ook heel weinig. Hoe moesten ze met die koeien omgaan? Hoe moesten ze met het land omgaan? Wat moesten ze planten? Hoe moesten ze het planten? Hoe moesten ze het bemesten en al die dingen meer? En dat kwam dan van Nederland. Dat duurde soms wel een half jaar of een jaar voor het overkwam. Er kwamen tijdschriften, er kwamen informatie, er kwamen boeken. En zodoende hebben ze toch, zachtjes aan hebben ze het land kunnen verbeteren, de feesttafel kunnen verbeteren.
En pas na de Tweede Wereldoorlog, toen kwam de eerste importvee van Friesland. En toen is het echt de veestapel sterk omhoog gegaan. Hè. Toen kwamen dus veel meer, konden ze dus veel meer liters melk uit hun koe halen per dag. In de eerste jaren was het 5 liter en vandaag hadden ze dus 50, 60, 70 liter melk uit hun koe. Hè. Ik was, met 12 jaar ben ik in het bedrijf gekomen. Moest ik gaan werken. Nou ja, alles met de hand. Die koeienmelk en mensenskinderen en groen. Maar ze hebben het allemaal gered, de Hollanders daar. Mijn ouders, mijn vader, nou ja, die hadden een aardig bedrijfje voor die tijd dan. Maar ja, dat was toen zo. We hebben ze een klein kaasfabriekje gemaakt. Want er waren Hollanders die konden goed kaas maken. We waren van die tijd ook al, hè. En verkochten jullie dan de kaas? Verkochten jullie de kaas? Ja, die kaas die ging weg. Helemaal naar São Paulo. Nou, daar konden we van leven. Nou ja, en wat een groot voordeel was, dat er melk was. Want daar ben ik mee opgegroeid. Dat ik al melk had, en daar ben ik wel gezond van gebleven. De famkes moesten in de huis blijven. Ons enige uitje was altijd... als er iemand jarig was, dan gingen we op verjaardagvisite. Dat was dan ons uitje altijd. En wat voor werk hebt u zelf gedaan? Ik had altijd mijn moeder geholpen in het huishouden, omdat het een grote familie was, hè. De ouders hebben er toch altijd voor gezorgd dat ze dat leerden. Hè? En dat was ook belangrijk voor de toekomst. Hè? Later, toen ze dus zelf groter werden, dan hebben ze dus hun kinderen weer naar middelbare scholen gestuurd, naar universiteiten. En dat dank ik mezelf ook aan. Hè? En met mijn ouders, dat ik die gelegenheid gehad heb om verder te studeren. Maar in de eerste 30, 40, 50 jaar was dat helemaal niet mogelijk. Hè? Dus het heel nauwelijks de lagere school. En de rest, het was hard werken. Er werd al gauw in Caranby een kerk gebouwd. De kolonie bestond praktisch enkel uit protestanten. Gereformeerden? Ja, gereformeerden. Ja, onze kerk is nog gereformeerd. Ja, we zijn van de gereformeerde kerk. In Zuid-Holland hingen de geuzen aan de witze van de christelijk gereformeerde kerken staan. Maar in Caranby werd besloten dat één gereformeerde kerk genoeg was. Nou, hier hebben we dus een... hoe zag er een woonkamertje eruit, hè? Ook heel sober. Maar wat wel interessant was, dat al die immigranten, hoe arm ze ook ze waren, ze hebben allemaal een klein orgeltje meegebracht in hun spullen. En die werd veel gebruikt. Ik kan het nog goed herinneren dat mijn vader s'avonds dikwijls, was hij moe, maar dan ging hij even achter de orgel zitten voordat hij naar bed ging. Met zijn ogen dicht. Hij heeft nooit geen orgelles gehad, maar hij kon toch goed op een orgel spelen. En toen mochten wij meezingen, hè. Dat deden we dikwijls ook wel. En dat was echt wel gezellig en leuk. Hè. Dat zijn mooie herinneringen van vroeger. Wat werd veel gezongen? Welk lied? Ja, psalmen. Hè. Een van de meest bekende psalmen, dat is psalm 68, vers 10. Hè. Geloof zij God met diepst ontzag. Ik weet niet of dat bekend is, maar dat was echt, dat noemden wij, en dat noemen we nog zo, de pionierspsalm. En dat gaf jullie kracht? Ja, vooral mijn ouders en voorouders, hè, die hebben er echt dikwijls kracht uitgeput. Het geloof en het samen zijn, de scholing en later ook de coöperatie. Hè. We zeggen altijd, die drie pilaren, die 3 steunpilaren zijn echt wel heel voornaam geweest voor het succes van Caranby.
Regelmatig is er nog een Nederlandse dienst. En dan wordt ik psalm 68 zongen, het pionierspsalm. Als christen kun je de wereld gebruiken om te wonen en te werken. Om je te vermaken, om te genieten. Je kunt hem ook gebruiken om de kerk van Christus groot te maken. En Gods heerschappij zichtbaar te maken in deze wereld. Onze welstand tegenwoordig is zoveel groter als in andere periode van de kolonisatie hier in Brazilië. Vader in de hemel, wij willen u bidden. Wilt u bij uw kerk blijven? Want alleen op onze kracht redden we het niet. Dank u, Vader, dat u ons daardoor een glorieuze toekomst geeft. Is die saamhorigheid, is die er nog? Ja, in grote lijnen wel. Het is wel eens minder geweest, maar ik vind zelf, dat is mij dus heel persoonlijk, dat die saamhorigheid wel dichterbij gekomen is de laatste 10, 20 jaar. In verband met de viering van het 75 jaar Carambi, met de viering van het 90 jaar Carambi. En nou vooral met het 100 jaar bestaan, met ons eeuwfeest, is die saamhorigheid echt wel teruggekomen. Maar hier heb je ook hier heb je een foto. Dat is van Ketsin. Ja. Dat is van mijn vader en moeder. Dit is mijn vader hier. En hiernaast zit mijn moeder. We hebben alle twee kindjes op de schoot. En mijn vader heeft de ene, dat is mijn dochter Anna Christie. Die zit hier, een van die twee, ik weet niet welk. En mijn moeder heeft ook 2 kleine kindertjes op de schoot. Want dat waren allemaal aangetrouwde. Deze man hier, dat ben ik. Die hier. Ja, Kijk zien? Ja, ja. Met die das aan. Ja. Het was een kleine gemeenschap. Als u wilde trouwen, kon u een man vinden? Ja, ik heb later mijn man, dat was een Fries, die is ook... Papa de Jong, die is ook hier heen gekomen met 19 jaar. En toen hebben we elkaar leren kennen en zijn we later ook getrouwd. Ja, Lena is mijn nichtje. Dat weet je zeker, hè? Zij is ook een de Geus van afstamming. Want haar vader en moeder, dat waren broers en zusters van mijn vader en moeder. Mijn broer Dick die is getrouwd met Doutje, dat weet je, hè? Dijkstra. Dat was ook weer de nicht van mijn man weer. Dat is allemaal familie van familie, hè? Ja, het is eigenlijk niet direct familie van elkaar allemaal, maar toch familie van familie, hè? Dat met elkaar trouwden, ja, was anders niks. Pijpjes, ga er een keer uit, want praten weet ik te trekken. En die tabak is een beetje vochtig. De geus is Gruts op zijn zoon. Die had een hele grote pleats. Hij doet 2000 hectare bouwland heeft hij van zijn eigen, dat hij voor zichzelf. En hij doet er nog 3000 hectare
van de Amerikanen. 5000 hectare. Oost hij en plant hij. Daar heb ik reuze respect voor. Maar hij is altijd een erg flink geweest, de oudste zoon. Kleinkinderen. Hebt u nog veel contact in Nederland? Mijn dochter zit in Zuid-Holland, nou in Vlaardingen. Hè. Zodoende ben ik nou de laatste jaren meer in Zuid-Holland geweest. De kindertjes die zijn al bijna klaar om naar bed te gaan nou? Nou, naar bed te gaan, ja, pas, hè. Dat is er een beetje later als hier, hè. Ja, ik heb moeten leren. Ja. Ik heb vroeger nooit zo'n dingen... Ja, ik heb wel gezien, maar nooit gedacht dat ik ermee om zou gaan een beetje. Hoi, Ricardo. ¿Todo erbij? Correu bastante? Que bom. Ah, ja? Que bom. Cansado, zetten, hè? Toen mijn man hier kwam, toen schreef hij met zijn moeder brieven altijd. Die waren dan 3 weken onderweg. En 3 weken heen en 3 weken terug weer. Hè? En als er dan iemand ziek was of zo, dan kon hij lang wel weg zijn. Hè? Kijk eens, hè. Zeg dan ciao, ciao, oma. Dit oma. Ciao, ciao. Ciao, ciao. Mijn dochter is niet getrouwd en die woont hier in de kolonie. En de andere zoon, die tweede zoon, die woont in Ponta Grossa. Die is met die Braziliaanse vrouw getrouwd. Zij is ook geen onaardige vrouw, hoor. Dus is aardig. Ja, het Braziliaanse volk is toch heel anders dan het Hollandse, het Nederlandse volk. Hoe is het Braziliaanse volk? Nou ja, mag ik niet klagen. Over het algemeen zijn er heel veel goede mensen. Behulpzamen ook wel en zo. Maar er hebben ook veel ons tuig bij, hoor. Dat is waar. Bent u Nederlandse, Braziliaanse? Oh, ik denk in het Hollands eigenlijk, maar ik ben eigenlijk half Braziliaans en half Hollands. Ik voel me half Braziliaans en half Hollands. Als ik in Holland ben, ik ben vaak in Holland geweest gelukkig, maar dan voel ik me ook helemaal thuis, hè. Maar hier voel ik me ook thuis. Maar om nou tussen de Brazilianen echt te wonen, die hebben andere levensgewoontes, hè, als wij. Ze hebben niet zo'n huiselijk leven. Dat hebben ze niet zo als wij, hè? Ja. We hebben het nog niet zo slecht hier op oude dag, hè? En het is enkel één ding wat ik jammer vind. Dat ik nooit in Holland geweest ben. Nooit? Nederland, nee. Mijn broer die is 2 keer of 3 keer naar Holland geweest. Er ging een keer een hele groep, die gingen naar Holland toe. En toen zei ja, zo ga je ook mee. Nee, ik zeg geen tijd, ik heb geen tijd. Ik had ook erg druk, dat weet ik. Maar ja, daar heb ik achteraf toch spijt van. Ik had graag het land van mijn ouders leren kennen, Holland. Dat heb ik altijd, want ik ben hier geboren, maar ik heb me nooit Braziliaan gevoeld. Altijd Hollander. Ja, ik voel me echt half-half. Als Braziliaan, ze voetbal ook, Brazilië en Holland. Dan zeg ik altijd, ik ben altijd blij als het een beetje empateert, gelijkspelen. Met 100 jaar is het wel belangrijk om iets te laten van heel de geschiedenis te vereeuwigen. Om de kinderen en de kleinkinderen en de toekomstige generaties te laten zien, ja, hoe moeilijk het geweest is. En dat het toch succesvol geweest is. Hè? Dat het de moeite waard geweest is dat ze naar een ander land gegaan zijn. En dat ze toch het succes hebben kunnen bereiken. Dat ze toch een nieuw bestaan hebben kunnen verzorgen voor hun kinderen en kleinkinderen.